Zeg Frank, wij kennen je natuurlijk van de Bad Brothers en van heel veel andere projecten. Maar met carnaval, dan heb je toch altijd even weer een ander masker op. Ja, nou, de Bad Brothers die zijn eigenlijk een beetje uit elkaar. In die zin dat ik het dus nu alleen doe. En daarom heb ik deze nieuwe single. Die wil ik jou dan meteen aanbieden bij deze. Hoe heet die? Wij willen in de Polonaise. Het is een cover van een Italiaans liedje, Gigi Lamoroso. Hij is ooit één keer gecoverd als de soundtrack Friet met mayonaise. En daar heb ik van gemaakt. Wij willen in de Polonaise. In Nederland inderdaad bekend geworden door Mike Vincent. Heeft u hem al gehoord? Ik weet het niet of je hem al gehoord heeft, maar zou best kunnen. Maar Dat heb ik nog niet laten horen, zeg maar. Nee, ik heb hem nog niet laten, maar die hoort hij vanzelf en hij staat ook op YouTube. Dus ik kan hem zo beluisteren. Maar hij is heel leuk geworden. En ik hoop dat dat natuurlijk een hit wordt met de carnaval. Want daar moeten wij het van hebben als artiest. Ja, want hoe ziet jouw carnaval voor dit jaar uit? Ja, een aantal boekingen staan er nu. Daar ben ik heel blij mee. En het is steeds moeilijk om je agenda goed gevuld te krijgen. Maar ik heb ook wel eens een jaar gehad van 20 en dat vind ik te veel. Maar als ik een 10 stuks heb staan met de carnaval, dan kan ik zelf ook nog een beetje carnaval vieren en dan vind ik het goed. 0654 227273. 0654 227273 voor een gezellig optreden van mij, Frank Hoek. En iedereen een hele fijne carnaval. En dit is de nieuwe single. Wij willen in de Polonaise.